de Konto, dat is de Konto. Hartelijk welkom. Hier wil ik namens de groep het gewoon natuurlijk feliciteren met Anne. Geweldig. Ja, het kost heel fijn. Ik ken Anne, ik ken de papa al heel lang. Ik heb met de papa Verheugen al carnaval gevierd met zijn lampenkap op de kop. Heel groot. En met een Columnes jeugdprins, geweldig. Ook de jeugdprinsen, van harte gefeliciteerd. Maak er een heel fijn seizoen van. En ik weet wel zeker dat ik dat wil. Ook Ron wil van feliciteren. Ron van weten wat ze met deze in de vrede doen. Best echt. En ik kijk. Van harte gefeliciteerd. En maak er nog erg je hoop. Proficiat. Ja, Mat, bedankt voor die schoon woord. Je zit een steun en toeverlaat voor de carnaval in de Gelijn. Je steunt elke carnavalsvereniging en dat is benoemenswaardig. Dat doet je gans in het vrije wil en gans in eigen tas. En ik vind het fantastisch wat je voor de carnaval betekent. We vinden en steun fantastisch. We krijgen hem elk jaar. En daarvoor wil ik hartelijk bedanken. Want we doen er zo'n dingen met. Dankjewel, Mat. En fijne van verloren. Het schoonste stuk van Geleen, dat is de